DN10 Dezer arriveerde al hier het Hollandse fregatschip genaamd de Standvastigheid. Gevoerd bij kapitein Karel Bredouw. Komt van Middelburg, laatst van Delmina. Geladen met een armazoen slaven van 200 koppen. Gedestineerd naar Suriname. En hier worden met regelmaat slavenverkopen gehouden, waarbij grote aantallen slaven tegelijk worden verkocht. Vertegenwoordigers van plantages uit heel Suriname komen hier naartoe om nieuwe slaven in te kopen. John Stedman, een Schots-Nederlandse tekenaar en militair, beschrijft hoe de slaven worden opgekalevaterd om op de markt de kooplust op te drijven. Als een schip is aangekomen, worden de negers op het dek gebracht. Men laat hen zuivere lucht inademen. Men wast hen, verfrist hen met planten, bananen en oranje appelen. Zonder scheermes, zelfs zonder zeep, met alleen een stuk glas tekenen ze beeltenissen als zonnen en halve manen bij elkaar op het hoofd. Hierna gaan ze aan land om te koop gesteld te worden. Hun kleding bestaat alleen uit een kleine lap katoen. De vrouwen dragen ringen en koralen halssieraden.